Bouwen, hè? Ja, partij, arm in de lucht. Ja, maar Nee, als we allemaal meedoen, doe ik ook mee. ja, we doen allemaal mee. Doe niet. We gaan allemaal bereiken. Als er de been op staat, dan moet ik gewoon weer beginnen. Nee, maar we missen het wel, dat is niet jou. Been op. Je mag mijn zwembroek wel eens alleen aan. Ja, doe maar nou. Been op. Ja. Kom dan. Nee, niet meer afstellen, niet meer afstellen. Nee, nou. Even. Kijk. Doe serieus. Nee, als we wel tegen Jessica zeggen, druk op de knop. Heb je hem knop? Nog meer drukken. Ja. Ja? Ja. Hey. Ja? Nog niet doen. Zo ja. Hij is al getest. Hij pakt het. Nou, begin maar gewoon. Hey. Hij deed niet, hij deed weer zo. Hij moet echt Figaro. Ah. Zet er rechterbeen naartoe. Hij is daar al ook. Lachen. Ik denk dat de SD-kaart zo vol is. Laat al een uur filmen. Ja. Kijk eens door niet op.